Ik zou het nooit doen. Verschilt ook wel. Sommigen doen het ook zeker wel, gewoon vrijwillig. Ik zou dat niet doen. Nee. Zij doch het net, maar ien op de zoonleerlingen van middelbare school wol. Seksueel tinte foto's via de social media of WhatsApp versturen, of zat het ook wel neemt wordt, sexting. Medewerkers van Via Friesland hebben haar een honder vol aan. Scholen die ons regelmatig bellen en dan ook wel een beetje in paniek. Hè? Zo van, er is van alles gaande op school, wat doen we eraan? We krijgen jongeren aangemeld waar dit speelt. We hebben meidengroepen waar alle meiden ermee te maken hebben. Dus ja, het is een groot probleem. Via Friesland roept orden op haar baan aan te spreken. Ik zoen een squal meer verlachting jaar matten. Nevens Via Friesland door de politie en internetproviders te min. Zij matten de foto's zo gauw mogelijk verwijderen, want de gevolgen binnen grut. Het vervelende is, stel dat er een foto van jou roleert, daar worden kinderen mee gepest en behoorlijk mee gepest. En je ziet verder ook dat dan zwakt het af. Maar het kan opeens na een jaar of na 2 jaar weer opkomen omdat iemand die foto ziet. Dus het blijft ook je leven lang je achtervolgen. De helte van de famkes is wel eens vregen door een onbekende om bleerfoto's van haarzelf te sturen. De meesten kennen wel iemand die dat docht of dien had. Het wordt doorgestuurd door gewoon heel veel mensen. Ja, dan heeft iedereen die foto's. En die mensen zijn er niet blij mee of zo. Die staan nu wel een beetje bekend in Leeuwarden. Of oh ja, dat is wel de meisje van die foto's. En het is op zich wel een kleine stad, dus iedereen weet het snel. Alleen het is wel snel gone. Maar het blijft altijd wel mensen in de achterhoofd zeggen, oh die is van die en die. En je status gaat er wel fucked up door. Ze werden vooral heel erg veel gepest op social media. En gewoon hier in de stad, dan werden ze aangesproken. En dan er werden niet zulke leuke dingen naar hun gezegd. Zou je het zelf doen? Nee, absoluut niet. Nee. Want? Ja, ik ben niet zo stom in mijn hoofd, denk ik, om zoiets te doen.